foto's maken. Nee, dat is het spellen met de katten en foto's maken onder het spellen. Oké, hou me vast. Hallo Angelique. Hi. Hallo Sammy. Hi. Hallo Yannick. Ja. Hey, zie je, we hebben toch nog vriendjes. Nee, Kai vinden ons niet leuk op dit moment. We moeten even niet meer. Oké. We moeten even. Ja, nee, maar loop even dan een beetje een stukje achterheen. Oké, we moeten. Houden we de rest op. Het mag niet. Oké. Kan niet. Oké, Is dat je voor? nee. Ik weet het wel. Oké. Oké, even. We zijn nu in Rome. Een Rome. Ja. We hebben net een fles rosé op. Niemand Hij weet. was roze en niet blauw. dat ik En hij was roze. heet. Niemand weet ik tepelstreeltje heet. Tepelstreep. Tepelstreep. Je kunt waarschijnlijk helemaal niet zien als het te donker voor. Ja, Ruben, niet zijn geweest. Zien in detail. En detail. Weet je, wij morgen gaan met de vergetenheidsfoto voor ons photoshoppen. uittoveren. Ja, we gaan het filmpje Photoshop. Kan dat? Kan je Hou me vast. Ja, zeker kun je Leg filmpje je hoofd neer op mijn mijn schouder. schouder. Hou me vast. Soms al het allemaal. Eventjes te veel. En ik zou zijn, is dan alles wat ik wil. Hé, maar weet je, daar had ik verder voor opgepakt. Of de carabinerie. Echt een cabinerie. Carabinerie. Cabinière. Ja, laat kan je met rust horen. Wat is die groot? Hé, wat moet ze? Kan Wat zijn we toch aan doen? Hey, We jij zijn bent nu filmen. Zeg maar, verhoor jij. Ja, Tom ook. Oh ja, met Tom. Ik word hier moe van. Ja, ik kom maar, ik ben gewoon kapot. Kom liek vissen. Wat lief? Wat? Oh, niet in mijn oor, want dan moet ik echt van poepen heen. Angelique! Angelique! Ik wil dit waren. We moeten even niet bij andere mensen zijn. Is dit nee. Luc? Ja, Wacht even. Nee, Even gaan we. Oké, we gaan even niet bij de andere gang. mensen zijn. Want Oké, en nu gaan we. Ja, ja, Nee. ja, nee. Nee, maar dat kan niet. Want ik kan er niet achteraan lopen. Dat vind ik eigenlijk nog. maar ik weet Nee, even we niet bij verdwalen niet, want wij zijn de perfecte Nee, maar oriëntationalisten. ik wil niet dat andere mensen me zo zien, hè. Nee, maar dat is beschamend. maar dat gaan we Daarom toch maken we een wel filmpje. Jij moest beschaamd Jij moet beschaamd zijn. Hoi, onbekend. God, miljard, hé. Weet je, iedereen irriteert ons. Irriteert zich aan ons. Maar probeer het eens af. Soms Oh, heb ik zijn gewoon zelf ook van de klon en Rome. Weet je hoe nee, vaak weet het je- is? Als nee, je maar- gewoon- ja? Weet je wat we doen, hé? We gaan vanavond met z'n drieën best gaan op die titel filmen. We gaan vanavond met z'n drieën op de kamer en we bouwen er een feestje van en alle kunnen allemaal bekspannende stroonzakken. Dat vind ik ook. In de poepplant. Behalve Tom, Tom is lief. Pinsplant. Ja, Tom die is de beschermer. Tom zorgt voor ons. Tom beschermt. Ja, maar Tom moet ons beschermen, dus Tom is het schuld. Dat is een zware taak hoor. Maar Tom mag... Tom Maar mag... je kan je toch wel aan, je bent toch een helpen. Hey, wat Nee, zijn we? Tom is gewoon dom, hé. Rome! Zijn we in Rome? Zijn we Rome? Rome. Oh, kut, ik voel de naam in mijn hoofd. Het is Ja, 10 het is- over 12 in de middeleeuwen. liggen zo shit niet bij. Hé, maar er komt even een auto. Nee, maar dat boeit niet. We hebben voorrang. Wat? Dat is hier geen... Oké, loop even uit voor me, dat is hier geen voorrangsweg. Hoi auto. Ja, en nu kunnen we hier. Kut, hé. Ik ben bij Irene. maar Heb je je ooit zo verveel? Hé, kom maar, het staat ook geen zang gezegd. We hebben toch een kutklas, hé. dadelijk aan mogen we... Nee, dat boeit niet. Ik kan gewoon doordrinken. Ik heb lekker nog koekjes en Ja, maar hallo, ik lig bij kutkinderen op de kamer. Ja, weet je, maar dat is gewoon kut voor jou, hé. Ja, jij komt gewoon kutten bij ons. Ja, man. Kutten, jongen. Lekker. Wij maken gewoon een leuke kamer. Ik ben niet zo een van China. Mag niet zomaar oversteken, hè? Stop. Nee, maar luister. Hou me vast. Tom, ga je even. Tom zei even wanneer we moeten oversteken. Allemaal vrouwenauto's, ze rijden allemaal door. Kijk nou, moet je nou filmen? Nee, Ja, stop, ja. dankjewel. Oh, kut, hey, Kendall, doe even rustig, hè. Kijk nog 10 minuten Een filmen. portpaal. Wat is het? Maar we zijn pas 5 minuten verder mee. Kijk uit, kijk uit. Ga niet dood, hè. Niet Niet gaan, nou. Tom, stop
op je autorijtje om. Rustig, hè. Rustig. Nee, niet kunnen. Alsjeblieft. Rustig, Sammy. Oh, Abby, ik heb jou nog niet gefilmd. Nee, ik hoef eigenlijk niet te filmen. Maar je bent nou wel al gefilmd. Oh, daar is. Maar even zonder grapjes. Ik kan beter niet met jou praten nu op dit moment. Oh, oké. Want dan vind je me gewoon niet meer leuk. Probeer eens over deze lijn te lopen. Oké, nee, maar kijk, ik kan recht lopen. Kijk hoe ga je lopen? Zulletjes. Het gaat niet op een meisje. Ja, het gaat Zijn zeker. ze alfabet achter me voor? Dat kan ik ook niet vragen ze mij altijd. Dat kan ik niet. Ik kan ook. Hey, je kunt hier om springen en dan word je niet nodig. Ja, of jij springt en je valt kapot en je breekt je brug. Nee, helemaal niet. Kan je verkrachten me half? Ja, maar Kai moet ons op dit moment niet. Nee, kan je Oh, nou wel. Ben je wel in een... Ja, ik heb jullie nog niet gemoed. Je bent net pas wat grapjes aan het kijken. Grapjes aan het kijken. Oké, maar je bent weer back in the game dus? Zijn we nog het filmen? Ja, zeker. Kijk, dat is Ik Kai. was nooit game over. Even kijken. Ben je weer back in the game? Ja, Kijk ik op was de camera. nooit game over. Oké, mag ik even tussen jullie en lopen? Dan loop ik wat fijner. Oké, wil je eens even... Veilig weer afslopen. Ja. Ja, wat is Ik het? moet niet steeds voor Abby en Tonga. Ik ben Jawel. heel Abby. Nee, Abby is gewoon lief en Tom is ook gewoon lief. Goed? Oké. Tommy. Mini kaartje. Ik jou niet, want ik hou van je. Maar ik loop hier zonder vrienden. Nee, je kunt naar mijn kant kijken. Hè? Nee, dat wil ik niet, want ik ben geen laatste. Zo, kijk eens. Nu komt ze veilig bij de bus aan. Ja, dan komt ze zo. Drijft ze laat de bus. Zo. Hey, jullie moeten het even afnormaal doen. Maar loop maar door, ik heb geen zin meer met jullie. Loop met samen. Kom, lekker weer. Kom, tegen jongens, ik ga tegen als ik lekker hier sta. Oké? Nee, kan je, maar we moeten even niet gaan doen. Nou. Want als ik gedronken heb, dan ben ik iedereen aan het praten. Ja, hallo! Ja, maar jij bent gewoon altijd lekker lief. Ja, dat weet ik eigenlijk. Kan je eigenlijk niet. Gewoon, ik ben met mijn hond opgesleept vanochtend. Ja, wat aan? Zie je, we zijn niet zo heel dronken, want je weet dat. Ja. Jong, Piemet, val me lastig. Ik ben... Dat is een paal, dat is nog een paal. Nee, maar- dat is een paal. Zijn we weer? Oké. Ik kan precies nog 2 minuten en 30 seconden Ja, filmen. maar zullen we niet in de bus even filmen? Zet je nou even stop. Nee, volgens mij kan je gewoon... Ja, Angelique zei je kunt 10 minuten filmen. Dus ik denk dat je gewoon filmpjes van 10 minuten kan maken. Dus zijn we stop. Film in de bus voor 10 minuten verder. Oké, Oké. Ik kom maar bij jullie zitten kaffiezitten voor, want die zijn saai. Dat weet ik. Alle mensen zijn saai. We hebben gewoon een kutklas. We hebben een Maar kom eens kutglas. Oh, die mensen ken ik niet. En Bajarna. Kom, kom zitten in de bus. Ja. We zijn er bijna. Zag jij maar niks tijdens roelen? 4 euro voor 33 cent. Ja, en daarom zei de leraar, pak een hele fucking fles. Ja, heb ik ook gedaan. Ja, heb ik dus ook gedaan, maar ik had niks gegeten. Ga me hou je waffen dicht. Wat is het? De bus is zonder ons waar. Ja man, de bus is zonder ons daar. Nee. Nee, het gaat niet op pauze. Ik blijf even bij Abby. Abby, Ja. vind je me nog leuk? Ik vind je ook leuk. Maar dan ben je wel zo sarcastisch, hè? Dat vind ik dan wel niet. Ik ben niet sarcastisch, maar Jawel. ik weet het even niet anders te brengen. Ja, dan zeg je ja, prima. Ja, dat moet ik dan zeggen. Dan zeg je, Zeg het gewoon. dan zeg je gewoon, oh ja, dat vind ik niet. Nee, ik ga even bek houden. Nee. 2 seconden. Maar dan zeg je gewoon, maar dan moet je wel mee. Oké. Maar kijk, weet je, als ik wat gedronken heb, dan zeg ik